Hans van Alphen, je hebt hier vandaag de 60 meter en het koolstoten afwerkt in Gent. En nu moet je verzet laten gegeven voor het verspringen. Wat is er mis? Scheurknie in mijn mediale knieband. Een aantal weken geleden opgelopen in Zuid-Afrika. En bij gevolg hebben specialisten gezegd geen risico nemen. En bij de landing weet je niet precies hoe dat je neerkomt. En als je dan verkeerd neerkomt, heb je kans dat je zwaar kwetst op die plaats. En de zomer is voor mij absoluut het belangrijkste en dat wil ik vandaag niet in het gedrang brengen. En wat is het gevolg voor het EK in Göteborg? Ja, de kansen zijn klein geworden dat ik daar deelneem. Deur staat nog op een kier, maar de kans is zeker niet heel groot dat ik ga deelnemen. En wat ga je nu nog doen in de komende weken? Hard trainen, ja. Ik kan alles doen wat rechtdoor is. Horden is uitgesloten momenteel. Hoogspringen is nog niet verstandig en landing verspringen ook niet. Dus dat zullen we de volgende weken nog mijden. Maar van loopwerk en krachttraining kan ik alles doen. Dus ik kan mijn fysiek onderhouden en dat is het belangrijkste. En dan nog een vraagje. Je hebt deze week waarschijnlijk ook wel opgemerkt dat Nafisatu Tiam het wereldrecord bij de junioren op de vijfkamp heeft gebroken. Wat is jouw mening hierover? Fantastisch. Wat kun je er anders over zeggen? Het was van Carolina Kloeft, zeker niet de minste. Absoluut niet zelfs. Dus dat zij dat verbreekt, dat is echt iets over haar kwaliteiten. Dus ik heb haar nog nooit echt bezig gezien, dus ik kijk er naar uit. Ja. En wordt zij dan later het talent in de zevenkamp van België? Dat is een goede vraag. Ja, ze is nog jong. Als ze zich zo kan blijven verder ontwikkelen, dan absoluut. Maar dat is altijd de vraag bij jonge talenten natuurlijk. Ik heb ook geen glazen bol, maar ik hoop uiteraard voor haar dat ze het zo goed blijft doen. Oké, heel erg bedankt Hans. Alsjeblieft.